Al eeuwenlang kiezen allerlei leiders, van koningen tot moderne organisaties, de leeuw als hun symbool. Misschien hopen ze, net als de Afrikaanse krijgers die leeuwenbloed dronken en leeuwentanden om hun nek droegen, dat ze de kracht en macht van deze geweldige jager in hun commerciële activiteiten kunnen leggen. De leeuw is de keus van het Westen, maar het Oosten kiest een heel ander symbool. Ook oude Afrikaanse legendes verhalen over een rustiger, wijzere tijd, waarin de olifant koning was en niet de leeuw. Welk van deze dieren symboliseert nu eigenlijk de moderne organisatie? De olifant is de grootste en sterkste inwoner van de Afrikaanse bush. Hij is niet bang voor roofdieren en is zelf ook geen roofdier. Terwijl we zijn enorme afmetingen bezien, voelen we tegelijkertijd zijn goedmoedige instelling. De olifant is een reus, maar wel een voorzichtige reus die zijn uiterste best doet anderen niet te schaden. Relaties zijn belangrijk voor olifanten. Ze rouwen om het verlies van een groepslid en ze vieren de terugkeer van oude vrienden. Het zijn intelligente en gevoelige dieren. Olifanten werken als team en koesteren sterke familiebanden. Ze zorgen allemaal voor de jonge dieren in de kudde en ze ondersteunen elkaar.